De Maron-gemeenschap heeft belangrijke stappen gezet in hun politieke participatie en sociale ontwikkeling. Echter is er nog veel werk te doen. Dit zei president Chandrika Prasad Santokhi in een toespraak in verband met Marondag vandaag 10 oktober. Op deze dag worden de vredesverdragen van 1760 herdacht, die destijds door het Nederlands koloniaal bestuur werden ondertekend. De president riep op tot verdere versterking van de positie van de Marons en herinnerde eraan dat de verdragen een cruciale rol speelden in de erkenning van de menselijke waardigheid van alle tot slaafgemaakten. Mijn beleid is daarom altijd erop gericht om de Maron-gemeenschap zoveel mogelijk te betrekken in politieke besluitvorming. En daar waar het goed gegaan is, ziet u ook de vruchten ervan. Niemand mag achterblijven. En als regering hebben wij elke Surinamer in het oog. Als u nu leeft in Brokopondo, Sipaliwini, Marowijne of Paramaribo. Het heeft te lang geduurd. Er moet eindelijk en daadwerkelijk gewerkt worden aan een duurzame ontwikkeling van de leefgebieden van onze Maronbroeders en zusters. President Santokhi kondigde aan binnenkort opnieuw in gesprek te gaan met de districtscommissarissen en het heel traditioneel gezag van het binnenland. Hij gaf daarbij aan te willen afstappen van het woord binnenland, omdat dit achterstand impliceert. Het overleg is bedoeld om hun visie op de ontwikkeling van het binnenland te horen en te bespreken welke stappen nodig zijn om deze ontwikkeling te bevorderen. De bewustwording om ontwikkelingsgericht te denken moet ook vergroot worden om de materiële afhankelijkheid van personen weg te werken. Lobby Bradang Aziza, met name ding Lobby Maron Bradang Aziza. Op deze dag herdenken wij Baron, Boni en Cholukeur, die symbool staan voor de strijd die vele dappere mannen en vrouwen gestreden hebben tegen onrecht en onderdrukking. Ook heden ten dagen strijden we nog steeds hier tegen. Maar stapsgewijs komen wij er wel uit. President Santokhi wenst alle Surinamers en in het bijzonder de Maronbroeders en zusters een fijne dag der Marons toe.